Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat er naar alle waarschijnlijkheid opnieuw een geval van apenpok is geconstateerd op Curaçao. Het gaat om iemand die niet in het afgelopen tijd heeft gereisd. De eerste test bleek positief, een tweede test moet nog uitwijzen of het inderdaad om apenpokken gaat. De autoriteiten vermoeden dat het gaat om een lokale besmetting omdat de persoon niet heeft gereisd in de afgelopen periode. De persoon is wel in isolatie geplaatst. Minister van Financiën Javier Silvania laat weten dat de beledigende en bedreigende berichten die op sociale media rondgaan en die gericht zijn tegen de Belastingdienst door hem niet worden geaccepteerd. Hij gaat actie ondernemen samen met de autoriteiten. Volgens Silvania moeten mensen zich bewust zijn dat het personeel van de Belastingdienst ook gewoon zijn of haar werk doet. En als iemand zijn belasting niet kan betalen, is er altijd de optie om een betalingsregeling te treffen. Zomaar uitschelden en bedreigen van personeel op sociale media is not done, aldus Silvania. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klapa servibo na momento como ta kumini abo. Een blok van 6 vakbonden, Doen, Straf, NAPB, SAP, STSK en APVO, hebben aangegeven morgen een vergadering onder werktijd te zullen houden. De vergadering vindt plaats van 8 tot 10 uur 's ochtends. Het onderwerp is de 12,5% korting op de salarissen van werknemers in de publieke sector. De vakbonden willen nog verder gaan met de strijd om te zorgen dat die korting niet wordt doorgevoerd. Het is veel onduidelijk over de situatie bij de politie. Eerder deze week werd al bekend dat politiewoordvoerder Imro Zwerver en een medewerker van de politiecentrale voorlopig niet op een werkvloer mogen verschijnen. Zwerver zou relaties hebben met verschillende vrouwen op de werkvloer en de dame van de centrale politiedienst zou een escort service runnen. Nu is ook bekend dat het hoofd van de centrale politie voorlopig niet op de werkvloer mag verschijnen. De politie geeft verder weinig details, maar doet onderzoek naar alle verhalen, waarover ook veel te lezen valt op sociale media. De commissie van het parlement van Curaçao gaat onderzoeken of er een nieuw onderkomen voor het parlement kan komen. Dat is geen luxe, zo zei statenvoorzitter Charetti America Francisca. Er is veel mis met de huidige gebouwen en we kunnen veel geld besparen als we een nieuw gebouw laten bouwen. Dat wordt momenteel onderzocht. Gisteren gaf ze een persconferentie ter afsluiting van het parlementaire jaar 2021-2022. Vandaag vindt de feestelijke opening plaats van het nieuwe parlementaire jaar en zal er gekeken worden naar de plannen van de regering voor de komende periode. 3 cruisepassagiers zijn gisteren veroordeeld tot gevangenisstraffen van 30 en 24 maanden. Het gaat om 2 vrouwen en een man uit New York. Volgens de rechter is bewezen verklaard dat ze met 14 kilo cocaïne uit Curaçao wilden varen op hun cruiseschip Explorer of the Seas. Volgens het Openbaar Ministerie zouden drugs bij verkoop $1 miljoen opleveren. Een discussie tussen 2 vrouwen liep gisteravond uit de hand in de wijk Seridomi. Een van de vrouwen raakte daarbij gewond aan haar arm. Ze is gestoken in haar arm en had medische verzorging nodig. De politie heeft beide vrouwen gearresteerd en onderzoekt de zaak en wil vooral weten wat de oorzaak van de ruzie is. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.